Begonnen. Jezus. Wat? Oh, doe ik Jezus. Moet ik opnieuw beginnen? Ja. Jezus. Wat? Oh mijn god. Waarom Jezus? Ja. Wacht, zo grappig. Elise niet lachen. Nog een keer. Jezus. Wat? Jezus. Oké, Jezus. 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 Wat? Ik kan het niet. Doe nog geen Jezus. Jezus. Wat? Wat? Nog een keer. Jezus. What is a nut joke? A nut joke is when we try to make Jesus. What is a nut joke? A nut joke is when we try to make fun of something, and what we do is we make a statement, and in the end we say not, which means it's not true. So teach me how to make one. Jezus. Ik zei nog geen 1, 2, 3. Jesus. What is a nut joke? Kut. Jezus. What is a nut joke? A nut joke is when we try to make fun of something, and what we do is we make a statement. Echt niet. Nee hoor. Oké, Gewoon sorry. mijn mond open. Over nu. Jezus. What is a nut joke? A nut joke is when we try to make. Wat? Ik ben gewoon normaal, je weet het wel. Nee, dat vind ik... Jezus. What is a nut joke? What is a nut joke? Oh, ik doe het weer. Kijk eens voor mij, je ziet er niks van. Jezus. Wat? Jezus wel. Jezus. Wat is a... Nou, ik hoor jou weer lachen. Jezus. What is a nut joke? A nut joke is when we try to make fun of something, and what we do is we make a statement that we pretend it's true, but in the end we say, no! No! Jezus. What is a nut joke? A nut joke is when we try to make fun of something. Jezus. What is a... Ik lachte nu niet. Jezus. What? Ja, je bijt in je wangen, dat kan ik zien. Ja, en dat kunnen de kijkers thuis. Jezus. What is a nut joke? A nut joke is when we try to make fun of something, and what we do is we make a statement. Ik zat te wachten op de staan. Ze moeten nu al lachen. Mag ik doorgaan? Ja hoor. Oké. Jezus. What is a nut joke? A nut joke is when we try to make fun of something, and what we do is we make a statement that something. I said something. Jezus. Ik ben heel grappig gesproken. Oké, sorry. Ik zat
je krabbie. Jezus, Jezus. What is a not joke? Een... Jezus. Kom binnen, Riet. Kom binnen. Beleden heel even je stoel zo. Zo of niet? Ja, Jezus, Jezus. Jongens. Oh, dat is zoveel. Jezus, Jezus. What is a not joke? Another joke is when we're trying to make fun of something, and what we do is we make. Nee, ben jij het Nu voor. ben ik, sorry. Oké. Jezus, Jezus. Jezus, Jezus. Wat? Ja, nee, jij mag nu Ja, weer. Jezus, wat? Jezus, Jezus. Okay. What is a not joke? Ik ben me opnieuw zitten knopen. Laat dat! Gewoon zo. Ja, even alleen zo doen, Bo. Oké, ja. Ah, dat is simpel. Jezus, Jezus. What is a not joke? Een naadje. Wat is het? Kijk het.